denk dat ik naar Afrika ga. Afrika? Ja, maar kijk eens. Hier. Er zijn allemaal kinderraketten opgesteld en chemische wapens en nucleaire wapens. Ik ben er hartstikke bang voor. Ik ga maar naar Afrika. Als de bom zou vallen, nemen we toch al die veel te grote metrostations? We kunnen daar toch gewoon heerlijk in schuilen? Hé, meneer. Wilt u hier gewoon of zo? Nou. Kreeftensoep. Wat ga je daar allemaal mee doen, man? Ga je koken. Ik ga nu niks aan wat ik ermee ga doen. Jij bent op de vlucht, hè? Ja, maar... Maar voor dan? Bang voor de bom? Ik denk dat het misloopt. Begrijp wat je bedoelt, man. Maar je moet je niet gaan verstoppen. Power to the people, man. Luister, als jij je stem niet laat horen, dan verandert er nooit iets. Echt. Ik begrijp er niets van. Dat lieve jongere juffrouw. Mag ik u vertellen dat het station zo gaat sluiten? Moet ik weg? Nou, kijk, ik wil eigenlijk gaan slapen. Het is al laat. Moet ik ver naar huis? Nee, dat ook niet. Dus nee, ik hoef niet zo ver naar huis. Hallo, lieve schat, kom maar mee dan. Ook al is het maar veel even boven willen kijken. Nee hoor. Hier, dit is mijn huis. Hier woon ik al 20 jaar. Het is al ochtend, ga je mee? Nou, nee. Maar kom op nou, wat hebben we nou over gehad? Kijk ook hier, het gras. Het is zo groen. Het is, ja, al die tijd beneden heb ik niets gezien. Maar kijk ook op de lucht. Die heb ik ook nooit gezien meer. Jij hebt mij geholpen en jij kunt mij helpen om eruit te blijven. Zo, u zoekt dus een dienstbetrekking. Ik zoek een baantje. Ik zie het alweer. Dat komt Pico Bello voor elkaar. U blijft hier rustig zitten. Ik ga even naar hiernaast en pleeg wat telefoontjes. Dan kom ik terug en alles is geregeld. Ik vind het hier zo fantastisch. Ja, het is zo mooi hier. Daar, wat fantastisch. Ik vind het hier zo fantastisch. Ik vind het zo mooi hier. Fantastisch. Zing het daar. Wat fantastisch. Ik vind het hier zo fantastisch. Kun je me helpen om eruit te blijven?
Ik weet het niet waarom, maar ik denk dat je het beste eerst een woning met een baantje kan vinden.